Hallo allemaal, vandaag gaan we kijken bij de Eetboutique in Sluis. Gaan jullie mee? De Eetboutique is ontstaan uit een idee wat we hadden. Waarin we gewoon een heel leuke zaak wilden neerzetten. Een combinatie van horeca met interieurproducten eigenlijk. In een soort winkel. En daar proberen een soort van combinatie hebben we daarvan gemaakt. Kunt u wat meer vertellen over de voorgeschiedenis van de Eetboutique? De voorgeschiedenis, nou mijn familie zit daar heel lang hier zo. In dit pand, op de Beestenmarkt. En het heeft altijd Oud-Sluis gegeten. En ja, dus we zijn eigenlijk al heel de tijd hier bezig. Ik zelf ook. Vanaf mei hebben we de naam ook echt veranderd in de Eetboutique. Dus dan is Oud-Sluis weggegaan en dan hebben we dit ervan gemaakt. Ik heb ook gehoord dat uw opa en oma, of misschien nog daarvoor, iets met mosselen hadden hierin. Ja. Klopt dat? Dat klopt, dat klopt. En wat deden ze daar allemaal? Ja, mosselen verkopen. Hè? Dus mosselen, paling, veel vis, gerechten, dat soort zaken. Ja, klopt. En doe je dit allemaal alleen? Nee, we hebben heel veel mensen. We hebben een aantal mensen die ons daarbij helpen, onder andere mijn vriendin. Wij doen het eigenlijk met z'n tweeën samen de zaak uitbaten en dan hebben we nog een paar mensen die ons daarbij helpen. Een paar in de keuken en een paar in de bediening. We zijn alleen overdag open, doen ontbijt en lunch eigenlijk. En gewoon leuke salades, boterhammen, wat warme bereidingen. En ja, geen sterrenkeuken, dat doen we niet. En hoe bevalt het je tot nu toe? Heel goed, heel goed. Heel leuke reacties krijgen we vooralsnog, dus dat is leuk, ja. En komen er hier nu nog steeds beroemdheden langs? Nee, eigenlijk niet. Nee. We hebben sowieso niet. Sluis was de halt al een beetje ver, dus nu zeker. Hoe kom je erop om een winkel erbij te beginnen? Ja, vonden we leuk, ook origineel en het had ook wel een beetje ons interesse. Interieurartikelen en dat soort zaken, we zijn er ook altijd wel een beetje mee bezig. En, om daar een combinatie van te maken, dat mensen in de winkel komen ook iets zeg maar kunnen eten, drinken, maar ook andersom. Ze eten van servies wat ze kunnen kopen, ze drinken uit glas die ze kunnen kopen en zo proberen we daar een mooie combinatie van te maken. En wat is er nog allemaal te koop? Nou, voornamelijk interieurspulletjes, dingen dus voor in je huis. Kleine meubeltjes, zaken om in je huis te zetten, vaasjes, snijplanken, dat soort zaken allemaal. En worden er ook dingen uit de streek verkocht die hier typisch Zeeuws zijn? Nee, we doen niks met eten verkopen, tenminste niet in de winkel. We proberen wel in het horecagedeelte wel zoveel mogelijk met streekproducten te werken. Als het enigszins kan, dan proberen we daar wel te zoeken en ook te gebruiken. En hoe gebruik je dat dan? Ja, gewoon bakken, koken, verwerken in bereidingen. Dus hetzelfde als dat je zou doen met andere producten, alleen ze komen dan hier vandaan. En hoe vergaat het je broer in Antwerpen? Goed, het is heel druk ook. En we zijn daar begin van het jaar ook gestart. Ik heb ook een tijdje daar rondgelopen. En het is heel leuk, hele mooie zaak geworden. En ze zijn er ook heel goed bezig. Ja. Zouden wij als Kikker TV misschien ook eens daar kunnen gaan filmen? Want dat zou ik eens moeten vragen. Misschien, wie weet. Kijk eens maar. Ik vond het heel leuk bij de Eetboutique. Ik hoop dat jullie het ook vonden. Tot de volgende keer.